Dit is een videoproductie van de lokale omroep Mail. In Mail.nl en de Nije Krant. Millenaar Henk van Kessel werd in 1974 wereldkampioen wegrace in de 50cc-klasse. In een ruimte achter zijn woning aan de Domeinenstraat in Mil is een groot deel van zijn motorcarrière terug te vinden. Achter mijn werkplaats heb ik een ruimte waar dat ik ongeveer 55, 60 jaar aan verzameld spullen heb liggen. Omdat ik de racerij waar ik vroeger mee begonnen ben. Ja, en hier heb ik een gedeelte van mijn racemotoren, van mijn onderdelen, van mijn motorpakken, mijn helmen. Ja, wat hier allemaal te bezichtigen is. En die heb ik op een gegeven moment in de loop van de jaren verzameld. Ja, in de loop van mijn carrière eigenlijk. Ja, ja en ik ben blij dat ik een hele hoop mensen tot nu toe al... Ja, hier kunnen laten zien wat mijn carrière zo al inhoudt. Ja, en wat voor mensen komen er zo al kijken hier in deze ruimte? Ja, dat is mooi. Natuurlijk heel veel motormannen, maar als ik zeg van biljartclub, allerhande, de Vespa Club bijvoorbeeld, dat is dan een scooterclub, de Royal Nerd Club, eigenlijk alle soorten mensen die van verzamelen houden eigenlijk, dat je dan kunt laten zien op een gegeven moment, van waar uiteindelijk, als je dus een lange carrière achter de rug hebt, wat je dan op een gegeven moment al verzamelt en waar dat het uiteindelijk allemaal toe geleid heeft met de ups en downs. Ja. De grote piek was ongetwijfeld, het wereldkampioenschap in 1974. Ja, ja, dat was natuurlijk wel een van mijn grotere resultaten. Ja, waarbij dat ik in een paar jaar daarna heb ik ook nog een wereldrecord gereden. Dat was ook een hoogtepunt. Ja, maar het wereldkampioenschap in 1974 is natuurlijk wel mijn hoogtepunt eigenlijk geweest. Ja. Wat ben je het meest trots op wat hier staat in deze ruimte? Nou, dat is eigenlijk moeilijk te zeggen. Kijk, iedere motor die hier staat, die heeft zijn eigen verhaal, om het zo maar te noemen. En ik ben bij de nationale begonnen. Als je de eerste keer nationaal kampioen wordt, dan ben je trots op. Ja? Maar als je wereldkampioen bent, dan ben je dus dan ook wel trots op. Alleen, om nou te zeggen van, ik ben alles wat ik eigenlijk tot nu toe gedaan heb, daar ben ik eigenlijk wel trots op. Het is niet zo dat ik zeg van, alleen het wereldkampioenschap, dat werkt er natuurlijk wel aan mee. Maar voor de verder rest, eigenlijk alles wat ik in de motorsport gedaan heb, daar ben ik eigenlijk wel trots op. Het is een hele lange carrière, want hoe oud waren toen je begon? 19. Omdat je toen in die tijd moest je nog een motorrijbewijs hebben. Ja, anders moest je zelfs kreeg nog geen startbewijs. Ja, dus ik met mijn 18e heb ik dus een racemotor gezocht. Ja, en met mijn 19e ben ik begonnen met racen in 67. Ja, en die carrière die heeft bijna 21 jaar geduurd. Maar voor die tijd waren we wel al bezig met motoren. Ja, natuurlijk. Bij ons thuis hadden ze een fietsenzaak. Ja, en die hebben op een gegeven moment... ik was meer bromfietsgericht. Ja, en toen ben ik eigenlijk... zijn we met bromfietsen begonnen. Ja, en dan komt van het een komt het ander. En dan moet hij wel harder lopen en nog harder lopen. En op een gegeven moment dan denk je bij mij... misschien dat ik ook wel kan racen op een gegeven moment. Ja, en... Zo is het eigenlijk gekomen, wat ik in 1967 ben ik dus begonnen. Het is tegenwoordig, maar ik kan me voorstellen dat het vroeger ook een enorm dure sport was. Ja, wat is duur? Als ik het naar de kroeg gebracht had, om maar een voorbeeld te noemen, dan was ik het geld ook kwijt geweest. Ja, ik heb altijd, en vooral in de beginjaren, heb ik dus heel zuinig geleefd, om het zo maar te noemen, om mijn hobby
noem ik het dan maar even. Ja. Ja, het is naar de hand wel professioneel geworden. Ja. Maar om een hobby gewoon te kunnen bekostigen. Ja. En dat was dus, toen hadden we al verkering met die vrouw waar ik nu nog steeds mee samen ben. Ja. Ja. En dan was het eigenlijk alleen maar zondags naar de film, naar de Keizer. Ja. Ja. En dat was het goede kopste, om maar geld te kunnen sparen om... Wat je dus nodig had voor die racerij. Ja. Op een gegeven moment is er ook een supportersclub opgestaan. Die zorgde voor wat financiën. Ja, die supportersclub is wel op een gegeven moment een grote steun geweest. Ja, dat toch, die hebben toch bepaalde, financiële middelen naar boven getoverd, ja, door middel van het werven van petjes, noem maar op. De bekende merchandise tegenwoordig, dat was toen eigenlijk ook al, alleen was dat nog in beperkte mate, maar die hebben mij heel goed geholpen dat ik toch bepaalde dingen kon doen, ja, die eigenlijk normaal niet, dus die hebben er ook aan meegewerkt om mij aan mijn carrière toch succesvol te maken. Ja. Onder andere een plaatje hebben ze het gemaakt ook, hè? Ja, een singeltje hebben we toen opgenomen. Ja, en die werden dan verkocht. Ik meen toen iets van een gulden of zo. Ja. Ja, maar dat maakt niet uit. Iedere cent eigenlijk, iedere gulden was welkom. Ja. Wat veel mensen tegenwoordig, zeker de jongeren, niet weten, is dat je in die tijd echt bij de top hoorde, zeg maar, aan wegrees. Want waar hebben ze al gereden? Ja, ik heb over heel de wereld eigenlijk gezeten. Van Venezuela, Argentinië, Amerika, Japan en Australië ben ik nooit geweest. Maar voor de verder is alle landen van heel Europa. Ja. En dan op een gegeven moment, dan is het hoogtepunt een beetje voorbij. Hoe lastig is het dan om te stoppen in deze sport als je er zo verwoed mee bezig bent geweest? Ja, kijk, er groeide op een gegeven moment ook weer naar het toe. Je hebt hoogtepunten en dieptepunten op een gegeven moment. Ja, maar te moeten stoppen toen was voor mij eigenlijk niet zo heel moeilijk, omdat ik reed al 20 jaar. Ja, en toen op een gegeven moment, een grote sponsor, die haakte eigenlijk voor meer dan 50% af. Ja, en toen was het eigenlijk voor mij niet zo heel moeilijk, ja, omdat de resultaten waren toch al niet meer van die aard waar ik eigenlijk gewend was. Toen heb ik op een gegeven moment gezegd van, toen die sponsor dus afhaakte, toen heb ik op een gegeven moment gezegd van, nou stop ik ermee. En dan heb ik eigenlijk bijna van de ene op de andere dag besloten. Ja, ja, omdat het eigenlijk, ik had zo lang gereden en om er dan privé nog zoveel geld in te duwen, daar had ik geen zin meer in. Nee. Gelukkig hebben we hier een prachtige ruimte, zeg maar, waar je jouw carrière kunt herbeleven en belangstellenden altijd welkom zijn. Mensen die zeggen van, ik wil het verhaal wel eens komen aanhoren en zien. Hoe gaat dat in zijn werk? Nou, dat is heel, heel eenvoudig. Ik sta gewoon in het telefoonboek. En bij de meeste motor- en autoclubs en zo, daar is mijn telefoonnummer en mijn e-mail bekend. Dus mochten er mensen zijn die interesse hebben, ik bedoel, een telefoontje en we maken gewoon een afspraak. Ja, en dat kan iedere dag van de week, bij wijze van spreken, dat is geen enkel probleem. Want als je 72 bent, dan moet je wat dingen doen. Ja, dan is de tijd niet meer zo belangrijk. Alleen de tijd die we nog te gaan hebben, dat is het belangrijkste. Heel veel succes, dankjewel. Ja. Oké, graag gedaan. Steeds wordt hij door zijn fans weer bijgestaan met woord en daad. Wanneer hij met zijn condo naar de racerij toe gaat. En aangemoedigd door zijn fans geeft hij hem van katoen. Met strijdlust als een internationale kampioen. Op elk circuit rijdt hij in grote klasse. In het motorsportseizoen. Op elk circuit waar hij zich aan moet passen. Als een hele grote kampioen. Daar komt hij weer aan. Hij is alweer voorbij. Het is me wat met die motorrennerij. In Francorchamps, in Hockenheim op Assen.
is hij de grote kampioen. Op elk circuit rijdt hij in grote klasse, in het motorsportseizoen. Op elk circuit waar Henk zich aan moet passen, als een hele grote kampioen. Daar komt hij weer aan! Hij is alweer voorbij, het is me wat met die motorrennerij. In Francorchamps, in Hockenheim of Assen, is hij de grote kampioen. Wilt u meer weten of een bezoek brengen aan deze ruimte met zo'n 60 jaar wegracegeschiedenis? Neem dan contact op met Henk van Kessel. Telefoonnummer 04 85 45 24 80.